Op 17 en 18 januari 2024 kwamen vertegenwoordigers uit verschillende EU-landen, verantwoordelijk voor sociale integratie, samen in Brussel om te praten over het minimuminkomen. Deze samenkomst werd georganiseerd door de Pod Maatschappelijke Integratie in het kader van het Belgische voorzitterschap van de Raad van de Europese Unie in de eerste helft van 2024. Op 17 januari werden de ministers en vertegenwoordigers van verschillende EU-landen ontvangen in het Brussel-stadhuis. Ze kregen er een rondleiding en genoten van een prachtig optreden van Cap Aar, een VZW die ijvert voor de inclusie van personen met een handicap. Personen met en zonder een handicap voerden te midden van de aanwezigen fragmenten uit de opera Carmen op. Nous avions invité des artistes, mais des artistes avec un handicap, avec des artistes qui n'en ont pas, pour montrer effectivement que l'inclusivité faisait monter tout le monde par le haut. Et pourquoi des personnes en situation de handicap? Parce qu'en Europe, d'abord elles sont 93 millions, donc c'est énormément de personnes, mais elles ont un beaucoup plus grand risque de pauvreté que les personnes qui n'ont pas de handicap. Donc nous devons non seulement introduire le revenu minimum, mais avoir une attention particulière vers les personnes en situation de handicap. De volgende ochtend kwamen de ministers en vertegenwoordigers opnieuw samen. Deze keer in het historische Egmondpaleis. Elke lidstaat overliep de acties die hij het afgelopen jaar heeft ondernomen in het kader van de Europese aanbeveling rond het minimuminkomen. Die aanbeveling werd 1 jaar geleden in het leven geroepen. Ze kadert binnen de Europese pijler van sociale rechten die bedoeld is om een vangnet te voorzien voor alle EU-inwoners, zodat niemand in armoede of een situatie van sociale uitsluiting belandt. Le revenu minimum, c'est pour les personnes qui n'ont aucune autre source de revenus, qui n'ont donc même pas d'allocation de la sécurité sociale. That means that everybody who's living in Europe can have at least an income such that he can afford what is needed to live here. And that includes also participation in social and cultural life. It's not only about food. Donc non seulement c'est quelque chose d'important parce que dans un continent comme l'Europe, tout le monde doit pouvoir vivre en dignité, avoir les ressources pour le vivre et que les pays doivent assurer ces ressources, mais en même temps c'est important pour la cohésion sociale européenne. C'est important pour l'ensemble des citoyens européens, pour leur dire « nous sommes à vos côtés au niveau social ». Well, minimum income is already one of the principles of the European Pillar of Social Rights. It's the principle 14, so the role of the EU is to ensure that this principle is respected, is implemented, the safeguards are in place to protect people, to remove people of the poverty line. Chaque État membre a pris un certain nombre d'engagements et nous allons, lors de cette conférence, faire d'abord le bilan de ce que les États membres ont réalisé pour garantir ce revenu minimum et d'autre part, essayer d'infléchir l'agenda de la prochaine Commission européenne en essayant de définir un certain nombre de priorités. The European Union can help us to learn from each other. We heard, for example, from Spain about a very active campaign with a bus going out to vulnerable societies and talking about this. So I think member states are really listening to each other. Et en Belgique, tout particulièrement, durant cette législature, on a fait un effort assez significatif pour relever justement le montant de ce revenu minimum. Il a augmenté de près de 30% par rapport au début de la législature et on a diminué l'écart entre le seuil de pauvreté et ce revenu minimum. When it comes to adequacy, we have the example of Ireland trying to find a mechanism, an economic mechanism that trying to understand the special need of households. When it comes to indexation, we have Belgium, we have Spain with projects on non-take-up. De aanwezigen bespraken met name het tegengaan van non-take-up. Non-take-up betekent dat een beschermende maatregel wel beschikbaar is, maar weinig rechthebbenden er gebruik van maken. People might be ashamed of going and asking for help. We cannot talk about poverty without talking about inequality, and it's key to have the people who are affected by poverty and are beneficiaries from the minimum income schemes around the table. Tijdens deze vergadering konden lidstaten elkaar inspireren en overleggen over de volgende stappen rond het minimuminkomen.
Het minimuminkomen is zo een van de maatregelen die bijdragen aan een sociaal rechtvaardiger Europa.